Een enorme boerderij volledig gemaakt van glas. Waarom niet? Dit is de glazen boerderij in Schijndel. De glazen boerderij is een multifunctioneel gebouw. Midden op de markt in het mooie Schijndel. En daar zitten er onderin 6 winkels in. Bovenin zitten kantoren en boven zit een architectenbureau. Dus eigenlijk een verzamelgebouw voor verschillende ondernemers, midden in het centrum. Waarom is dat ding eigenlijk van glas? Moet je eigenlijk niet bij mij zijn, moet je bij Winnie Maas zijn. Oké. Want Winnie Maas heeft denk ik 40 jaar geleden een idee gehad toen hij hier nog in Schijndel woonde. Om de gemeente, of de toenmalige burgemeester, een brief te schrijven van jullie moeten iets doen met het lege gat op de grote markt. We hebben hier een gemeentehuis, toen was een gemeentehuis, een kerk en dit was één groot plein met heel veel auto's erop. Toen is er, denk ik, 25 jaar geleden is er een raadsvergadering geweest. Toen heeft iemand gezegd van ja, we moeten eigenlijk iets doen met het gat op de markt. Toen was er iemand die zei van ja, Winnie Maas heeft ooit een brief geschreven om te zeggen van ja, jullie moeten iets doen met de markt. En toen is die brief opgerakeld en Winnie Maas is toen ondertussen een hotshot in de architectenwereld geworden. En is het eigenlijk, denk ik, een te klein projectje voor hem geweest om dit te doen. Maar omdat je het Schijndel kwam, wilde hij dat wel doen. Toen is de gemeente met hem in gesprek gegaan. En toen zegt hij, ja, dat wil ik eigenlijk wel doen. En wij hebben pas daarna hebben wij de grond gekocht. En toen is de gemeente gezegd, jullie moeten wel met Winnie Maas aan tafel. Wat wij overigens helemaal niet erg vonden. Want het is natuurlijk, ja, dat was voor ons ook een eer om met zoiets eigenlijk aan tafel te gaan en dan zoiets moois te kunnen maken. Winnie Maas heeft hier meerdere ideeën op losgelaten om hier te komen. In het begin is er nog geweest een theater op poten. Want Winnie Maas die maakt niet die tegen niet een gebouw waar wij langs lopen en denkt van hé, er staat iets. Nee, als je langs een gebouw van Winnie Maas loopt, dan is iedereen van hoe? Hij zag het plot die er was en hij zag, ja, het is eigenlijk meer een boerderij, of de vorm van een boerderij. Toen heeft hij gezegd van, wij gaan alle boerderijen in Schijndel gaan wij fotograferen. Die gaan we bekijken. 250 boerderijen hebben ze gefotografeerd. Daar hebben ze er 8 uitgehaald. En uit die 8 hebben ze de ene de bakstenen, de andere de dakpannen, de andere het riet, de andere de gevels, de andere de bloemen, de andere de deuren, de andere... En zo hebben ze 1 compilatie gemaakt van 1 boerderij. En die hebben dan 1,8 keer opgeblazen. Dus hij is 1,8 keer zo groot als een normale boerderij die hier in Schijndel staat. Dus alles is erop aangepast. Een heg die normaal bij een boerderij staat, die is zo dik. Die is nooit zo dik. Kun je overal kijken, dat bestaat niet. Die melkbussen, zijn de brievenbussen geworden. Die zijn ook 1,8 keer zo groot als een normale melkbus. Aan de andere kant hebben we een hele grote picknickbank staan. Die is ook 1,8 keer zo groot als een normale picknickbank. En waarom 1,8? Ja, dat was de plot die dit over was. Ja. Het moest een transparant gebouw worden. Nou, hoe kun je nou een transparant gebouw? Een transparant gebouw wil zeggen dat je er doorheen kijkt. Nou, je kunt hier niet doorheen kijken. Maar ik ga jullie dadelijk elementen laten zien dat je er eigenlijk wel doorheen kan kijken. En dat heeft ook de fotograaf, die heeft Frank van der Zalm, dat is de fotograaf in deze geweest. Die heeft dus met technieken gemaakt dat je er wel doorheen kunt kijken. Maar dat zien we dadelijk dan als we rondlopen. Heel veel mensen die denken ook nog steeds dat ze van een afstand komen van het is gewoon van, als je van afstand, het is gewoon van steen. Maar het is echt gewoon dubbel glas. En de foto is erop geprint. Als dit 1 glasplaat is, dan printen ze dat met een inktprinter zeg maar zo erop. En er zitten hele kleine glasdeeltjes in. En die bakken ze dan weer. En dan brandt dat in het glas. Je kunt ook aan deze kant ook helemaal niet, je voelt ook niks. Want het zit aan de binnenkant. En daar is weer dus de ene gebakken glas en daar is dan weer een ander glaspaneel bovenop gezet. Dus het is hetzelfde als bij jou thuis. In principe gewoon dubbel glas. Ja.
Het zit erin. Ja, zit erin. Maar vandaar. En hier kijk je dus in een stal. Maar je ziet aan de andere kant, zie je ook een stalraampje. En dat is dus echt aan de andere kant. Dus je kijkt er eigenlijk doorheen. Ja. En als je hier heel goed kijkt, zie je hier ook een blaze van een paard. Dus er stond, toen hun foto's maakten, stond er een paard. Ja, want dit zijn echt de foto's Dit zijn van echt de boerderijen. foto's van de boerderijen. Die, en als je zo hierop kijkt, dan kun je het zien. Dan zie je echt de foto's van de boerderijen. Ja. Ik weet het nog wel, toen waren wij in de welstand. En ik zat langs Winnie Maas. En toen zeiden ze van, ja, maar dat gebouw, het heeft geen goot. Dus als die sneeuwt Oh ja. of regent, wat gaan we dan doen? Toen zei hij, en ik weet zeker dat hij het gewoon daar ter plekke heeft verzonnen. Wij maken wenkbrauwen aan de boerderij. Dus dit is een wenkbrauw, vindt hij dan. Het gebouw staat niet 100% zo recht. Het staat net zo, zeg maar. Dat het water, als het erop komt, erop blijft plakken. Net als de Amsterdamse gevels Ja, eigenlijk. die net er blijft plakken. Dus het is heel hard regent wel, maar het kletst er niet vanaf. En dan blijft het eigenlijk hier in die goot en dan valt het hier naar beneden. Dus als je in de deur inloopt, dan krijg je niet dat water naar beneden. Maar Ja. dat heeft hij echt 100% zeker weten daar verzonnen. Als je hier goed kijkt, dan zijn dit die mooie ramen, die zie je daar, hè? Maar als je echt verder dieper in kijkt, dan zie je daar een paar witte strepen. En daar zie je ook een raam, als je ver kijkt. Oh ja. Zie je, en daar zie je zeg maar zo'n hooideur. Aan de andere kant is dus die hooideur en die twee ramen. En aan de andere kant zien wij die twee leeuwen, die zien we heel vaag. Dus dat is dus het idee van het transparante, dat je erin kunt kijken. Dus wij zien nou dus daar een donkere vlek. Ja. Maar die donkere vlek is niet een donkere vlek, dat is de staldeur aan de andere kant. Of dat is de hooideur aan de andere kant. Ja, het is niet aan de binnenkant, maar echt de andere kant aan de van andere het gebouw. kant van de buitengevel. Ja, oké. Een soort optische illusie-achtig. Ja. Nou, er zijn allemaal verschillende glasplaten. Er zitten bijna 1000 unieke glasplaten in. Zo, 1000? Ja, want als je hier kijkt, zie je een rooster. Er zijn er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 verschillende glasplaatjes. Oh ja, zo kom je er wel, ja. En er staat in elke glasplaat, kun je hier goed kijken. Hier staat Noordwest gevel 08. En zo staat elke glasplaat is een uniek nummer. Is er ooit eentje kapot gegaan Tuurlijk. bijvoorbeeld? Ja, dan geven wij het nummer door. En dan duurt het wel even voordat hij gemaakt is. Maar in ieder geval, dan wordt hij weer opnieuw geprint en dan komt hij weer terug. Ja, Ja, natuurlijk. En dat, want dit zijn hele joekels van glasplaten. ja, dan word ik niet vrolijk. Nee, ik wou zeggen, dat heeft wel wat voet in de aarde, zeg Ja. maar. Ja. Is het ook een beetje het idee van een kas? Dus dat het heel warm is, ook binnen en zo? want Of? we hebben aan dezelfde normen moeten voldoen als een normaal gebouw. Er zijn ook, boven zit er ook, aan de binnenkant kun je niet zien, er zit ook zo'n paneel, zeg maar, die dan in principe gewoon de isolatie... En die fotoprint die houdt ook gewoon de zon tegen. Het is eigenlijk een soort screen. Ja. Dus het is niet zo dat het... daar waren we in het begin ook bang voor, maar dat is allemaal gewoon top geregeld. Ja. Gunstig. Ja, vroeger was het een hele grote staldeur. Zeg maar van een boerderij waar de paarden in stonden. Maar dus van een afstand kon je niet zien... er was geen licht natuurlijk. Van een afstand kon je niet zien waar je naartoe moest rijden met een paard. En daar hadden ze dus een witte streep verderop. Als jij vroeger een oude boerderij had, hadden ze bewust een witte streep geschilderd of iets? Ja, geschilderd. Dat je dus van een afstand kon zien waar je naartoe moest. Oh, Want er was geen licht. nee. Dus, maar dan kon je wel zien waar je naartoe moest. Dat is slim. En dat hebben ze hier gewoon overgenomen dus. Ja, en daar hebben ze dus ergens in een boerderij hier in Schijnel... hebben ze dus gevonden die dat dus heeft. Ja. En daar vonden ze dus uniek. En daar hebben ze dus hier in terug... Hier kijk je dus in een raam. Ja. Die pot, dat is dus aan de andere kant van... Dat is niet aan deze raam, maar dat is aan de andere kant van die boerderij waar die foto is gemaakt. Die staat daar.
Oh, Daar ja. zie je hem. Ja, inderdaad ja. Daar zie je hem. Maar hier hebben we dus gespeeld in gradaties van Prins. Ja. Dit is 100%. Dan zie je hier, ja, heel licht. Dus het is niet helemaal uitgekomen zoals we wilden. Dit is 100% en hier zie je 80, 60, 40, 20. En dit is dan 20%. Hier zie je nog een steen. Ja. Maar dit is horeca, dat vond ik niet zo erg. Hier wist ik dat de winkel zou komen. Dit is 0%. En in de horeca, overal waar hier horeca is, kun je nog een beetje die stenen zien. Kijk, hier zie je nou een beetje de contouren van de steen. Ja. Dat vond ik met een winkel vindt dat niet fijn. Maar ik kan me voorstellen dat dit zo 20%, dat er 's avonds heel mooi uitziet als Ja. je erachter zit. Ja. En hier hebben we dan ook een put gemaakt. Wij wilden hier ook eigenlijk stenen voor gebruiken die net zo groot zijn als die. Zeg maar, dus ook gewoon 1,7. Ja, dat ging op een of andere manier niet. Maar die put is wel groter als een normale put, zeg maar. Ja. Maar het is gewoon een ornament. Het is geen... Nee, het doet niks. Nee, oké. Ja. En de prints die blijven ook gewoon zo de kleur, scherp en... die wordt niet veranderd. Want we hebben dus wel zo ooit een glasplaat die dan vervangen moet worden. Maar die komt dezelfde kleur. Het is niet zo dat die vervaagt door de zon of zoiets dergelijks. Want Nee. de zon staat er de hele dag op. Ja. Dat is wel een mooie techniek dan. Ja. En hoe vaak wordt zo'n ding gewassen? Want raamwassers hebben hier een weektaak doen aan. wij, nee, één keer in de maand. Dan doen wij dat, zeg maar, als verhuurder. Dan wassen wij de boerderij. En volgens mij moet dat binnenkort gebeuren. Maar... Om de platen van deze boerderij te kunnen printen is er zelfs een speciale grote printer gebouwd. Heel tof. En wat mij ook verteld is dat deze glazen boerderij een beetje zoals de Eiffeltoren was vroeger. In het begin moest niemand er iets van hebben, maar nu kan Schijndel eigenlijk niet meer zonder. Dank aan Oostendorp voor alle kilometers die je kan maken door heel ons land. En dank ook aan jou als jij lid bent geworden via weetjedatookwweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm veel dank voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.